Ik woe rusten skiën naar de bergen van Tirol. Het is al even in dat ik daar wie. Ik merk gewoon door de tijd heen dat ik heel tijd oorsoortige versjes begon met te schreeuwen. Hè. Dat is eigenlijk... Ik denk dat het ongeveer begonnen is op het moment dat ik paga waren. Ja, het klinkt wat raar, maar dat is het wel. Dan begin je meer na te denken over hoe het komt met deze vrouw. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Is de winterdijs net vies te koud? Weer wel een beetje, omdat ik wel zelfs het idee hier om Takemeer weer solo op een paard. Marcel hier het idee om dan Takemeer naar de Simmer solo op een paard. En toen zei Pieter van, nou dan wordt het wel heel lang voordat we met Friesikano ook kennen. Dan ben je dus al vergeten, nou zal dat we wat afvallen. Maar dat is wel zo. Als er zo'n twee hier tussen zit, ja, dan krijg je toch haast het idee van een reunieconcert of een reunietour. Dus we hebben eigenlijk zei van, nou nee, laten we dan hier een mooie afsluiter van mij. Soest het nou wat waan, oh soest het nou wat waan. Dat hele eind al in het oer de vrouw. 2024, net zo vol. Hè. Het is al het doel dat begint Takemeer. Nou, we hebben een soloprogramma op een paard. Maar hoe dat maakt allemaal nog, het maakt nog verkocht en het maakt nog deelzet worden. En ik maak er vooral nog van schreeuwen.